Tal van leuke initiatieven joert in uw provincie in verband met Heitedij. Al werken het waar net echt mee. Zo waard een ploeg Heiten verrast in Jennewoud. Daar wie een echte Heitedij-picknick. In het kader van de haardstad van de smaak, Ljouwert, wonen we dit hier meestal in de kunde kommelen met streekproducten. Maar ook vooral van wat is er in uw omjouwing al te vinden, ook in de natuur. Ik ben van landschapsbeheer en wij hebben een project Lekker Landschap en dat had alles te krijgen met van het eten uit de natuur. De Heiten koenen vooral genietje van producten uit de streek. Een cocktail met Schotse whisky en kroeden, rikke iel of een broodje bargevlees. Alle ingrediënten winnen er voor een heerlijke dag. Uit zijn het minder waar. Ja, dat is jammer, maar ja, dat heb je net in de hoorn nou. Dus hopen dat het straks nog een beetje opklart en dan kunnen we nog van het Sintje genieten. Wat heb je al preunen en wat vind je ervan? Tot nu heb ik de snoekbaas preun. Dat weer hartstikke lekker. De worst maar waas nog gewoon. En voor de rest nog niks gewoon, nee. Ik in Warkum hier een zelest van het Rijnwetter. Daar versteurden de buien een speciale Amerikaanse dij. Dat is wel de grote factor die het nou op het moment nog wat zien houdt al hier. Gelukkig, juist het Sintje komt erbij. Dus verwacht je dat nou in Oerestwa toch wel dat wat meer begint erin. Ja. Want wat ga je hier organiseren? Wat is het hier al hier? Het is een Amerikaanse dag. Dat houdt in, het idee erachter is zoveel mogelijk auto's en motors en voertuigen van Amerikaanse afkomst, om het zo maar te zeggen. En daarnaast is het gewoon gezelligheid. Dus we hadden markt bij, eten, drinken, speelkussens, motorhangen, rodeo-stier. Er is van alles te doen. Uiteindelijk kwam de zinnen er terug en konden de Heiten alsnog genietje van een dij lekkere verwennerij.